Het eerste gedicht gaat over een vogel. De kokmeel. Ziet hem vliegen boven het schuim. Vleugels wijd in lucht en ruim. Snavel krom en ogen tuur. Zo vliegt hij in het ochtenduur. Boven de golven, boven de branding. Wacht de kokmeel met zijn landing. School en platvis en garnaal. Ja, de kokmeeuw lust ze allemaal. Dank u wel. Het volgende gedicht gaat ook over een vogel. Het is alleen iets langer. Cirkelvormig, hoog in het zwerk, beschrijft een vogel traag zijn banen. Dat is zijn werk. Klagelijk klinkt van hoog zijn roep. Zijn eieren zijn thuis, zijn nest is zoek. Zijn vleugelslag wordt al maar trager. Door zijn tranen lijkt alles vager. En zo ontsnapt hem ook de jager, die met één schot uit zijn karabijn verlossing biedt uit vogelspijn. Het laatste gedicht dat ik voor u voor wil lezen, want ik weet hoe lang gedichten lezen soms kan duren. Het gaat over een gems. De gems. Tussen besneeuwde toppen en in dalen horen wij onmiskenbaar kaken malen. Het is de gems die daar zo koud op het voer waar hij van houdt. Van alle dieren is hij mij het dierst. Stoor hem niet, hij eet zijn geerst.